Het evangelie van Jezus Kristus zoals Markus dat beschreven had. Haadstik 8. Doet er in die dagen waar eens een bulte meesken wienen en ze zonder eten zitten, raper zijn leerlingen en zei: Het begruttet mij om al die meesken. Ze binnen om eens al 3 dagen bij mij en hebben geen eten. Als ik haar zonder eten naar huis gaan liet, vallen ze der onderwijs bij del. Gewoon van haren komen 4 wij. De leerlingen zeiden tegen hem: Waar zomen hier in deze eenzame orde breien wij al je kennen om haar eten te gaan? Hij vreeg haren: Hoeveel breien hebben je me? Zaan, zeiden ze. Hij hield het volk haar op een groen del te gaan. Doe nam er de zaan breien, spreek het tankebed uit en joeg ze zijn leerlingen om ze haren vart te zetten. En dat dienen ze. Ze hienen ek een stuk mannig visjes. Nee, een tankebed liet er haar die ek voorzetten. De meesten eten en kregen zaad. Wat er aan stukken oorbleef, vondelen ze bien waar zo'n kwarvollen. Der wienen zo'n Fjouwertûzen man. Doe liet er haren voortgaan. Zelf stapte der voet daarna met zijn leerlingen in de boot en kwam in de contraien van Dalmanuta. De Fariseeërs kwamen rust en begonnen tsjin hem te evalueren, en om hem te hefken vergen ze hem op een teken van boppen. Hij zuchtte diep en zei: Wat vreegt dit naastje om een teken? Dit zeg ik jemme, een teken krijgt dit naastje net. Doe liet er haren staan, stapte in en voer waarom naar de orenwal. Het wie haar terug het zin geen bree mee te nemen en zat dwaande hienen ze maar 1 bree bij haar in de boot. Hier was kogen haar, denk erom, blijf van het gêst van de Fariseeërs en dat van Herodes af. Maar ja, praten er mij een waar oor terug, dat ze zonder bree zitten. Hij vernam dat en zei: Wat zitten je met dogs te praten, dat je hem geen bree hebben? Verstaande en begrippen je het dan nog net? Wil het er bij jem dan nog net in? Jem hebben eren, maar sjoggen net. Jem hebben eren, maar jere net. Witte je me dan net meer hoeveel kwarvollen brokken jem bien waar vondelen hebben, doet ik de 5 breien breek voor de 5000. 12, zijn ze. En hoeveel kwarvollen hebben je me geer vondelen, doet ik de zo'n breien breek voor de Fjouwertûzen. Zo'n, zijn ze. Doe zei er tjen haren: Nou, begrippen je me dan nog net? Ze kwamen in Betsaïda. Doet ze een blinde man bij hem brachten en vregen of er hem aanrijdsje woe, kregen er de blinde bij de haan, bracht hem boeten de boren, spuide hem op de eigen, lei hem de handen op en die hem de vraag: Sjochst al wat? De man zeg op en zei: Ik sjoch de meesken. Ik sjoch ze als bjemmen omrennen. Jezus lei hem nochris de handen op de eigen en doe zeg er duidelijk: Hij wie weer beter en koe alles van 4 aan zien. Jezus liet hem naar huis te gaan, maar zei: Net de boren in. Jezus en zijn leerlingen gingen naar de dorpen om Caesarea Philippi heen. Onderwijs vregen er zijn leerlingen: Waar is het de meesten dat ik ben? Ja, zeiden: Johannes de Doper. Oren, zei ze, Elia. Weer oren, een van de profeten. Doe vregen er haren: Maar jemme, waar zei ze jemme dat ik ben? Petrus antwoordde: Jo binnen de Christus. Jezus stierde tegen bij haren op aan om daarmee geen 1 uur te praten. Doe begon er haren daarvan op een hechte te brengen dat de mensenzoon gans leien moest en dat hij troch de oudsten, de hegepriesters en de wetleraars verskopt worden zou, deerde worden en mij 3 dagen verriezen. Plan uit zei er haren dat. Doe helle Petrus Jezus naar hem ta en onderstie hem daarover. Maar Jezus keerde hem om, zag zijn leerlingen aan en lees Petrus het leksem. Foto, voor mij wij, Satan, do hast net in zin wat God wil, maar wat de meesten willen. Hij roep het volk en zijn leerlingen bij hem en zei:
Als een mij volgen wil, die moet hem zelfs wijscijferen, zijn kruis opnemen en dwaan, lik als ik. Want die zijn leven behouden wil, die zal het verliezen. Maar die zijn leven jaan wil, om mij en het evangelie, die zal het houden. Wat jouwt het om is, of men de hele verraad wint, als je dat op het leven komt te staan. Want wat kan men jaan, dat de prijs van het leven würdig is? Als een hem voor mij en mijn worden skammet, voor dit ontrouw en zondig naasje oer, voor sanien zal de mensenzoon hem skamje, als hij komen is, in de heerlijkheid van zijn Heit met de heilige engels. Haadstik jonge. Hij zei tsjin harren, onder de mensen die hier staan, binnen gewoon die net sterren zullen, eer ze zien hebben dat het Gods rijk met kracht komen is. 6 dagen na tijd nam Jezus Petrus, Jacobus en Johannes mee en bracht haar op een hege berg, dat ze heel en dal onderen waar wienen. Voor haar eigen veroren er van aanschijn. Zijn klein begonnen zo glazend wit te worden als geen mens op een vraatse blikken kan. Elia zeggen ze, met Mozes, en die praten met Jezus. Petrus nam het woord en zei, Rabbi, het is goed dat we hier binnen. Laat ons 3 tenten opzetten. 1 voor jou, 1 voor Mozes en 1 voor Elia. Want hij wist net wat er zeggen moest. Zo kjel wienen ze worden. Doe voel het skaat van een wolk oer haar henne en uit de wolk klonk een lood. Dit is mijn zoon, mijn inleven jonge. Harkje naar hem. En in enen zeggen ze dat alleen Jezus nog bij haar weer. Doet ze bij de berg delgongen, leer haren op, geen een te vertellen wat ze zien henen, voordat de mensenzoon uit de derde verriest wezen zou. En weer, je holden die woorden bij haar, maar ze vregen haar zelfs wel aan wat dat weer, uit de derde verriezen. Ze lijnen hem door de vraag voor, waarom zeggen de wetleraars dat Elia eerst komen moet? Hij zei tsjin haren, Elia komt eerst, jawis, en brengt alles waar. Maar hoe kan er dan in de schrift staan dat de mensenzoon gans leien moet en leeglijn worden zal? Ik zeg je me likwijls, Elia is al komen, en ze hebben alles met hem dien wat ze wonen. Correct liek als van hem beschreven staat. Doet ze bij de oorleerlingen kwamen, zeggen ze dat er een grote kloft mensen om haar heen staan. En dat gewoon wetleraars striderage met haar hienen. Zo gauw de mensen hem zeggen, wienen ze alle jaren vernuiveren, roenen op hem ta en begroeten hem. Hij vreeg haren, werd sieren je met mij haren oor? Een uit het volk antwoordde hem, Master, ik heb mijn jonge biobracht, om er een gêst in had, die hem stom maakt. Werd hij maar oor hem komt, der slachter hem tsjin de groen. Dan stiert de jongen het skom op een moele. Hij knarst op de tosken en wordt heel en dal stief. Nou heb ik jouw leerlingen vragen die gêst uit te bannen, maar die konden het net. Hij antwoordde, o onleeuwig sky, hoe lang moet ik nog bij je me wezen? Hoe lang nog moet ik je me verdragen? Breng hem bij mij. Ze brachten hem bij Jezus. Zo gauw de gêst Jezus zegt, skodde er de jongen trogen war. Die voelde over de groen en rolde heen en weer met het skom op een moele. Jezus vreeg de Heit, hoe lang had er al zulke zetten? Die zei, van ben aan. Vaak had die gêst hem in het vuur en in het wetter smieten om hem verongelukje te letten. Als het jou mogelijk is, haf dan mij leien en help us. Jezus zei tegen hem, als het mogelijk is, zei ze jou, alles is mogelijk voor wat leeuwt. Voort roept de jongen zijn Heit, ik leeuw, help me van mijn ongeloof af. Doet Jezus zegt dat het volk op haar een tas zette, voel er tsjin de duivel uit met de woorden, do stomme en dove gêst, ik jitti, geen uit hem wij, en kom net weer in hem. Al jent en skorend gong er voort. De jongen zegt eruit als een liek, dat het volk dacht al, hij is daar.
Maar Jezus pakte hem bij de hand, hielp hem overeind en de jonge gang staan. Doet Jezus weer thuis weer en met zijn leerlingen alleen vregen die hem, waarom kunnen wie die geest net uitbannen? Hij zei zijn harren, dit soorten kan oors net uitband worden als terug bidden. Derwij reisden ze dwers terug Galilea heen. Hij wou net leien dat ene te witten kwam. Hij wie doodwaande met zijn leerlingen in te wijden en hij zei zijn harren, de mensenzoon wordt oorleveren in de handen van de mensen. Ze zullen hem deertje, maar de tredde dag na zijn deer zullen verriezen. Begrippen dienen ze die worden net, maar je dwasten hem er net naar te vregen. Zo kwamen ze in Cafarnaum. Doet er in de huis weer, vregen er harren, waar hienen jemme het onderwijs oor? Ze zijn er niet, want onderwijs hienen ze dermee waarover praat, wat nummer 1 weer. Doegangers zitten, roep de 12 bij hem en zei, als een de eerste wezen wil, dan moet er de allerlaatste wezen, en het tsjinner van alle jaren. Hij nam een jonkje, zette dat midden tussen haren in, sloeg de jerm om hem heen en zei zijn haren, wat om mij zo'n ben opneemt, die neemt mij op. En die mij opneemt, neemt mij net op, maar hem die mij stuurt had. Johannes zei tegen hem, Master, wie hebben een zoon die in jouw naam aan het duivel bannen weer, maar us net volgt. Wie wonen het hem verbieden, omdat er net een van us is. Jezus zei, verbied het hem net, want geen een die in mijn naam een wonder docht, zal gauw kweer van mij sissen kennen. Want wat net tsjin us is voor us. Als een jemme alleen maar een kopje vol koud water jouwt, om jemme van Christus binnen, zal hem het leen daarvoor perforce net ontkomen. Wat een van deze liedsen, die in mijn leeuwen het verdier inviert, die hij beter met een moenesteen om een nekke in een zeekeild wilde kennen. Als die een haan die het verdier inviert, kap je hem aan. Het is beter dat schijnt het leven in gêste als met 2 hanen naar de hel, het vuur dat net uit wil. Als die voet die het verdier inviert, kap je hem aan. Het is beter dat kreupel het leven in gêste als dat met 2 voeten in de hel smieten wust. En als die eeg die het verdier inviert, look het uit. Het is beter dat met 1 eeg het godsrijk in gêste als dat met 2 egen in de hel smieten wust. Het plakt daar de wierms die aan haar fretten neerstjerren en het vuur net uitgiet. Met vuur zal elke een zaten worden. Zaad is wat goeds, maar waar zal jemme het weer broekbaar mee meidje als het zijn zatens verliest? Houd zaad in jemzelfs en bewaar je de vrede onderin waar.